Ik ben nog nooit op de Zwarte Cross geweest. Maar die zit ook altijd precies in het stuk dat aansluitend aan de Nijmeegse zomerfeesten gaan wij altijd op vakantie. Dus daar zit altijd een paar weken tussen. En het is met dit Zwarte Cross gebeurd. Dat zou ik nog wel leuk vinden om daar een keer naartoe te gaan. Lijkt me super. Hoe kan het zijn dat jij nog nooit bij de Zwarte Cross bent geweest? Ja, omdat ben ik op vakantie. Zo simpel is het. Maar ik zou het wel heel leuk vinden. En er zijn we natuurlijk wel meer plekken. Maar dit jaar sta ik voor de eerste keer op het Jordaan Festival. Helemaal blij. Ben ik zo blij. Vind ik zo leuk. Ik had zo graag 1 keer, weet je wel, dat ik ben de koning van in de Jordaan. Ja, dan moet ik toch 1 keer hebben gestaan. Nou, dit jaar is het zover. Dus er zijn nog feesten in Nederland waar Ronnie Ruijsdael nooit is geweest? Ja, die zijn er nog steeds, ja. Dus mijn missie is nog niet volbracht. En ik heb ook nog niet wat ik 15 jaar geleden heb gezegd. Ik wil graag nog 1 keer een Polonaise van de ene kant van de Afsluitdijk naar de andere kant. Nou, daar heb ik ook radio en tv voor nodig. Is me nog niet gelukt, maar daar ga ik ook gewoon mee door met dat idee. Ja, want als we het dan hebben over radio en televisie. Waar is die tijd gebleven dat je net als met de Johnny's, dans je de hele dag maar bij. Dat was een hit die op radio, tv, in heel Nederland was het bekend. Heel Nederland kent jouw nieuwe liedjes vanuit de feesttenten, de kroegen en de gezelligheid. De televisie. Ik heb niet de goede contacten. Laat ik het daarop houden. Ja, jullie. Ik heb jullie, want jullie draaien mij veel. Dus daar ben ik heel blij mee. Maar ik bedoel, ja, je moet toch net eventjes... je moet echt een liedje hebben wat ergens piekt, zeg maar. Dat ze dat willen hebben. Maar ik klaag niet. Ik vind het zo heerlijk. Ik kom op feesten waar mensen mij aankijken. Wie ben jij? Ik denk, oh, kom maar op. Vind ik leuk. Dus ik ben al 26 jaar nu bezig. En ik ga gewoon ook nog 26 jaar zo door. Ik hou ontzettend veel van mijn werk.